ingelast met Amadea. De klok en nog. Aha. Zo, beste mensen, laten we even kijken hoor. Morgen, want vanavond gaan we het 24e. Morgen zijn we in Rotterdam, in Birmingham. En op tweede kerstdag zijn we in Patrimonium LDS met masterclassen uit Rotterdam. En vergeet het niet, in de maanden mei, juni is Latinos hier in ons midden met de originele klassiekoverheid van Ram Dina. Hou deze gemeenschap te maken. Mei en juni. We zijn nog lang niet klaar, want ze moeten niet gaan door tot de late uren. Alleen om de Amsterdammers even hier te laten genieten in SP Discotheek met dank aan Afro Fashion hier in Amsterdam, de grote stad. Happy
cรึ่ง